mij is het redelijk ideaal weer voor een meulen te laten draaien. Dan hebben we al eens dukker meulens in de uitzending gehad, maar niet dat ze niet al te druk dat ze zo volop draaien. Leuk match en dan kan ze al de tien en 9 tien in één shot vangen. Door gans boven in de loog een vliegtuig. Oh ja, ik zie het van hier. Sussen hem! Ja. Ja. Wacht. En dan zo'n oldschool meuler erbij. Ik heb nog een beeld. Hoe dichterbij ze komt, zei Frank. Ook al kinderen waarschijnlijk niks gebeuren. Goedemorgen. Oh, kijk hé. Zitten hier de koffiedrinkers? Ja, je zit er toch. Goedemorgen. Ja, wie reed je hier langs en wie zogen de meulen volle bak draaien? Ja, zeker. Die draait is in functie. Is dit nou, toen dachten we van we gaan even aan, Ja. als het uitkomt. Ja, je kunt dat altijd doen. Mulder 1, Mulder 2. Ja. 3. 4 is boven. En 5 is de hoes. En waarom is het in de hoes? Omdat zijn vrouw jarig is. Dus gaat eerder vertrokken. Dat is een goede reden. Ja. Dat is, Morgen, dat is Mulder 4. Mulder 4. Nee, ik dat zoek- ben ik niet. Ik zoek net een stofwolk hier uit de meulen komen. Wordt geen dat? Ja, Dus je ziet ook aan het malen. doe normaal ja. Wat ziet je het malen? Tarwe. Tarwe. Weet. Wijd. Neem hem maar even met naar boven. Oh, Dan kan ze die kijken. Is de koffie binnen? De koffie is Ja, binnen. de koffie is binnen. Maar die moet nog gezet Dat is worden. net op. Nou heb ik ben hier ooit eens een keer bij de meulen op een heel leuk evenement geweest. Hamerslag. Ja. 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 Ja, en dat was niet voor het werk, dat was toen privé. Maar bestaat dat nog? Ja, maar alleen vanwege corona is het 2 jaar niet Snap ik. doorgegaan. Ja, net het werd. De datum is geprikt 20 mei, als ik me niet vergis. Het derde weekend van mei. En dan wordt er hier weer met veur gesmeed en Ja. gehamerd. En En dat is de 10e keer of 15e keer, dus daar kunnen we nog een speciaal evenementje bij. tipje van de sluier. Ja, dat weet ik eigenlijk ook niet. Maar dat hebben we mij ook lekker gemaakt. Dat weet ik Zo ook geheim niet. is het nog. Te gek. Ja. Hey, maar is dit nou... want wie is nou op dit moment de verantwoordelijke mulder voor de meulen? Ja, eigenlijk jij hè. Ja, ik ben het malen. Hij is het, Toen mag ik zeggen dan. hij is het malen, maar. Ja, want ik weet, want er zien, heb ik begrepen, op dit moment 4 mulders op de meulen. Er zijn er 4 hier, maar Veel gediplomeerd. we hebben er 5. Maar wie is dat dan altijd dat ene, hè, want ik heb me altijd laten vertellen, er kan maar 1 kapitein op een schip hebben. Is er dan altijd ene verantwoordelijk of verdeelt je dat onderling? Ja, dat geef ik gewoon. Het werd verdeeld, maar Mark is nu het malen, dus hij is nu verantwoordelijk van wat gemalen werd en wat er met te maken heeft. Ja. Maar we dragen allemaal verantwoordelijkheid. We schuiven het niet op elkaar af. Dat is, zo doen we het niet. en we klussen wat, we maken wat schoon, dus van alles eigenlijk. Maar, Was u nou ook molenaar of? Nou, ik ben niet gediplomeerd, maar ik heb al 15 jaar ervaring zo'n beetje eigenlijk, dus ik doe ook mijn dingetje hier. Dus, ja. Geen diploma Ik nodig? heb nog niet, als ik met pensioen ga dan wil ik dat wel gaan doen. Want het is niet zo 1, 2, 3 even gedaan, hè? Nee, het is een behoorlijke Een opleiding. pittige is dat. opleiding, hè? Ja, Ja. daarom daar heb ik geen tijd voor. Dus, Oké. maar ik kom oorspronkelijk uit Alphen aan de Rijn, heb ik ook op een molen gestaan, al 10 jaar. En hier doe ik het ook 5 jaar, dus ja. Het is gewoon leuk, leuke hobby. Ja, En leuk vrijwilligerswerk. Mark is het, hè? Volgens mij aan Dichte Zee wist ik ook nog eens die in het werkende leven onderweg is. Onderweg. Ja, net zoals wij. Ja. Nee, maar daar is ook een baan. hij is nog nee, niet gepensioneerd. Nee, precies. Nee, zien verstandig op de veerponten van Polis. Oh, Op de Maas verder. welke pontjes duistig? Voornamelijk Kessel en Boulderstijl. Oké. Daar gon ik wel eens over, maar leek me ook een enorm
Ja, dat was ook goed, met het weer bezig, met de natuur, in de natuur. Ja, Maar dit is de opleiding wel gevolgd, neem ik aan, tot mulder. ja. Hoe lang is het terug gedaan? Ik was van kleins af aan ermee bezig, dus meer was ik 18 jaar en mocht ik gelukkig op examen. Dus ja, wie lang heb je het over gedaan? Dat is van kleins af aan zo gekregen. Hoe dan? Waar is die vader? Nee, gewoon van kleins af aan een interesse voor gehad. En, Ooit een keer hoe lang geleden een klap van de meulen ja, gehad? zo gaat het, ja. Een virus opgelopen. Ja. Die grap maken ze dukker, denk ik. Ja, dat is Goed. een meulenvirus of de klap van de meulen. Ja. Maar wat is er dan zo leuk aan? Ja, dat is ook een soort begeistering. Hè? Dus de begeistering naar het verleden. Dat het heden ten dagen nog gewoon functioneert. Zo'n apparaat wat heel lang geleden is uitgevonden. Wat een constructie, hè? Ja, nou, dit is nu ideaal weer, zo'n oostenwind en dat trekt lekker door. En, ja, dat is, Ja, dat vroeg ik me net af, want het kan natuurlijk ook te hard weien voor een meulen. Maar dit is eigenlijk ideaal? Dit is ideaal, ja. Ja, dat binnen zonder kan ze niet bedenken. Ja. Heb je nog moeten groeien vanmorgen? Een klein beetje. Klein beetje. En we hebben in de zin in de volle zeilen begost. En nu hebben we nog een rondje half teruggekort, dus de wind trekt een beetje aan, zo die in de middag. Een van de collega's zei het net al, van neem ze maar mee. Naar boven. Ja, dat zag ik. Ja, kom maar naar boven. Lukt het? Zeker lukt dat. Ja? We zijn voor educatie, hè? Iedere meulen is weer anders. Nou ja, we zien wel eens dukker in de meulen geweest, maar iedere meulen is weer anders. Ja, ze hebben allemaal een eigen geschiedenis. Hè. Wat is dat? Want dat zus ze ook niet. Nou ja, dus het eigenlijk, het is heel druk is het weggerestaureerd. Maar van oorsprong is hier een meulen gebouwd die alleen op wind draaide. En nog lang de tijd vorderde en er meer uitvindingen kwamen, is men ook overgehangen op hulpgemalen. Dit is in 1915 aangebouwd. Aanvankelijk met een gasmotor en die werden hier met gemalen. Dus een apart koppelsteen wat aangedreven werd door een motor. En dan moet je je voorstellen in de jaren 30, want dit is in 15 aangeboden, die motor de heerlijk is van 1930 en een diesel. In de jaren 30 werden voornamelijk op de wind gemalen, maar was er dan te weinig wind, of noordwestenwind die heel onregelmatig is, dan gingen ze gewoon met de motor malen. Maar wat is nou gaas? Gaasmotor, ja. Wat is een gaasmotor? Die op gas loopt? Die op gas loopt, wat ze zelf met hout produceerden. Dus men vergaasde eerst hout in een ketel en met dat gas werd de motor. Maar dat was heel omslachtig, net als met een stoommachine. Een stoommachine heeft voor de Limburgse korenmeulens nooit een bedreiging gevormd, want het was veel te omslachtig om het allemaal op te starten. En als het op het lopen is, moest het eigenlijk door blijven gaan. Maar ja, 2 zakjes voor die boer, 2 zakjes voor die boer, daar loonde zich dat niet voor. Dus vandaar dat die windmolens hier in veel plaatsen nog heel lang... Maar zo'n gaasmotor, daar heb ik eigenlijk nog nooit van gehuurd. Een zuiggasmotor. Met hout, gaas stoken en dan... Maar die diesels die waren veel makkelijker te starten. Dit is een tijd van een paar tellen loopt. Dus dat was weer een vooruitgang. En nog later is hij elektrisch gemalen. Maar dat is weggerestaureerd. Waarom is dat hier niet gebeurd? Hier was de motor ook weg, dus deze motor ligt hier niet van oorsprong. Die is hier later teruggebracht. Maar ja, dit is allemaal behaaien. Ja, de meulen, kijk, hier hebben ze nog gegluif in de windmeulen. Want in 1946 hebben de familie Rutte, die hier de meulen had, nog helemaal geïnvesteerd om die meulen weer up-to-date te maken. Dus met gestroomlijnde wieken, zodat die met minder wind toch kon malen. Terwijl andere meulens al lang op stroom waren overgeschakeld en de hele meulen gesloopt haaien en zo. Dus daar had ze in die tijd zo'n tweedeling. En die familie Rutte, dat was echt een familie van Roggel? Die was van Roggel, ja. Ja, die kwamen van de Leumeulen af. Daar is de knecht geweest en is hier voor zichzelf begonnen. Dus van de watermeulen hier naar de windmeulen. Ziek. Meestal ga je dat naar boven, hè? Naar meulen. Ja, dat is... Ja, Frank, begon het zich niet makkelijk maken, maar ik zal even wachten tot ze heep is met die geluid. Wacht, dat kon ik. Deze nog een hoop omgevingslawaai. Hier komt nu
Het meel ook niet. Dat is er nog één, hè? Weg, dan moet ik weg. Dit is een opleiding. Dan moet het hier allemaal afkijken, zal ik maar zeggen. Oké. Ja, hier zien we hoe het malen. En wat is dat dan? En dat is ja, zeg maar simpel gezegd een zeefmachine, een buulmachine noemen ze dat. En kijk, een meulen kan alleen maar voor korenmeel maken. Maar als ze bloem hebben, dan moesten ze het kaf en koren scheiden. Hè. Dan moesten het meel, de bloem moet er uitgezeefd worden en dat machine. Wat grappig, dus dat is bloem Dat is bloem, ja. Dat is alleen een witte meel. en de worst met de wijd bezig, hè? Ja.